Nou, mijn naam is Anke Pluimgraaf. Ik heb hier een winkel in de Nieuwe Oosterstraat. Ik ben deze winkel vorig jaar in april begonnen met heel veel plezier. We proberen hele kleurrijke producten uit te zoeken die een bepaalde sfeer uitstralen. En nou, ik zeg eigenlijk altijd tegen de mensen van ik koop dingen waar ik zelf vrolijk van word. Hè. En dan kan ik er ook het beste achter staan. En ik merk aan de reacties in de winkel dat de klanten dat ook erg waarderen en dat ze het dan erg leuk vinden. We zijn in 1982 in Friesland komen wonen en ik had er gewoon heel veel zin in om te weten van nou, hoe zit die taal in elkaar, hoe werkt de grammatica. En toen heb ik bij de AFOK een cursus gedaan en met heel veel plezier, maar ik werd er ook wel een beetje onzeker door, omdat ik merkte in mijn omgeving dat er heel veel soorten Fries zijn en dat er soms verschillende woorden voor één term worden gebruikt. Dus dat vond ik lastig. Dus dat heeft ook een beetje gemaakt dat ik dacht van nou, ik doe het maar niet. Ik probeer het af en toe wel eens. Ik werk dan ook bij de GGZ Ouderen. En ik vind het ook belangrijk, ook voor oudere mensen, dat ze zich in hun eigen taal kunnen uiten. Vooral als het over gevoel gaat. En dan probeer ik wel eens een beetje in het Fries terug te praten. Maar een heel gesprek in het Fries, dat gaat me toch niet echt makkelijk af. Dus ik houd er maar bij dat ik het goed kan verstaan en dat ik de mensen blijf uitnodigen om Fries te spreken. Ik vind het heel belangrijk dat mensen Fries kunnen spreken hier. We wonen in Friesland en ik vind het heel belangrijk dat mensen zich in hun eigen taal kunnen uiten. En ik vind het ook heel prettig als mensen Fries spreken en dat ook blijven doen. Want wat ik wel merk is dat zodra je antwoordt in het Nederlands, dat mensen het toch lastig vinden om in het Fries door te gaan. En dat vind ik wel eens jammer, want ik vind dat ik er gewoon nog steeds ook van leer, als mensen Fries terugspreken. Ik vind het heel voorstelbaar dat er zo'n campagne is, want Friesland is natuurlijk niet heel groot. En de mensen die echt mooi Fries spreken, nou, dat zijn er niet zoveel, denk ik. Dus, en taal is toch levend, dus je moet er toch een beetje actief in blijven om dat te blijven stimuleren dat gesproken wordt. Dus ik sta daar helemaal achter, ik vind het een prima initiatief. Ja.